Goedendag. Vandaag een kleine kans op een bui en wat bewolking. Het wordt zo'n 14 graden. Dit is het TV West Nieuws van donderdag 3 mei. Ik ben Hester Boer. Ze zijn nu allebei opgepakt. De twee daders van een roofmoord op de Haagse juwelier Ruud Stratman. Hij werd vorige week doodgeschoten tijdens een overval. De eerste dader werd afgelopen dinsdag al opgepakt. De tweede dader is gistermiddag aangehouden in Georgië. Ja, we kregen aan het eind van de middag een telefoontje van de Nederlandse ambassade in Georgië. Met daarbij toch het nieuws dat daar zich een man had gemeld die aangaf dat hij de gezochte verdachte was hier uit Den Haag. En hij heeft zich gemeld op de Nederlandse ambassade. Hoe ging dat? Ja, eigenlijk heel simpel. Hij heeft zich daar aangebeld en gezegd van ja, ik ben de jongen die wordt gezocht in Nederland en ik kom me melden en ik wil naar Nederland om daar mijn gesprek aan te gaan met de politie en justitie. En ik begreep dat hij niet alleen was toen hij zich daar meldde. Nee, was het gezelschap wat ik heb begrepen van enkele familieleden. Ik heb geen idee of dat nou familieleden waren uit Nederland, dan wel zeg maar, oorspronkelijke familieleden, verre oom of tante uit Georgië. Dat laatste lijkt me overigens wel het meest aannemelijk. En dat moet blijken uit de komende dagen. De eerste verdachte zit hier al vast in Den Haag. Heeft hij al een verklaring gegeven? Nou, hij heeft vandaag uitvoerig gesproken met zijn advocaat. Dat is ook prima. Dat hoort ook zo in de Nederlandse rechtsstaat. Daar zeggen we ook niks van. Dat is prima. En we hopen de komende dagen met het verhoor te kunnen beginnen. En uiteindelijk de vragen te kunnen voorleggen wat hier woensdag heeft plaatsgevonden. De Haagse burgemeester Van Aartsen heeft de politie een groot compliment gemaakt. Hij is blij dat beide daders nu vastzitten. Het is goed nieuws in een afschuwelijke zaak. En ik weet dat dit de pijn voor mevrouw Stratman nauwelijks kan verlichten. Maar toch is het goed dat deze twee gevaarlijke types zijn gepakt. Nou, vorige week hebben we gezegd politie, openbaar ministerie en ik, we gaan alles op alles zetten. Dat hebben we ook gedaan. Want dit is zo'n inbreuk op de rechtsorde, heeft zo'n impact op de Haagse en Nederlandse samenleving, dat je deze kerels echt moest pakken. Ja, nu heeft deze man zichzelf gemeld in Georgië. Hoe gaat dat nu verder? Nou, hij zal hopelijk uitgeleverd worden, naar Nederland komen en dan kan het recht zijn loop hebben. Nederland heeft een uitleveringsverdrag met Georgië, waar Sandro G. zich op de Nederlandse ambassade heeft gemeld. Maar wat nou als Georgië hem niet wil uitleveren? Zowel Nederland als Georgië is aangesloten bij het Europese uitleveringsverdrag. Dat wil zeggen dat de verdragspartij moet uitleveren op het moment dat aan alle voorwaarden is voldaan die in het verdrag worden gesteld. En zijn dat moeilijke voorwaarden? Zou er een kans zijn dat dat niet gaat lukken? Dat is voor mij moeilijk in te schatten, aangezien ik de details van de zaak niet ken. Maar in dit geval kan ik me voorstellen dat wellicht de nationaliteit van de opgeëiste persoon een rol kan spelen bij de uitleveringsbeslissing. Het zou kunnen dat Sandro G. zowel de Nederlandse als de Georgische nationaliteit heeft. In dat geval kan Georgië hem zien als een Georgiër en dat kan het lastig maken. Indien de opgeëiste persoon de Georgische nationaliteit zou hebben, levert Georgië alleen zijn eigen onderdaan uit onder dezelfde voorwaarden als Nederland, dat we hebben gedaan in een omgekeerd geval. Ja, nou is de verdachte, heeft zich gemeld op de Nederlandse ambassade. De Nederlandse ambassade heeft hem overgeleverd aan de Georgische politie. Is dat een logische stap? Want je zou zeggen, hij is op Nederlands grondgebied, je kan hem zo doorsturen. Nou, of hier sprake is van overlevering in de juridische zin, dat betwijfel ik. En ik denk dat de Nederlandse autoriteiten sowieso de hulp van de Georgische autoriteit nodig hadden om praktisch gezien de uitlevering te kunnen effectueren. En mocht hij uitgeleverd gaan worden, hoe lang gaat die procedure duren? Dat is moeilijk te zeggen. Dat is afhankelijk van het Georgisch rechtssysteem. In Nederland kennen we de verkorte uitleveringsprocedure. Indien de opgeëiste persoon afstand doet van al zijn rechten, kan die heel snel worden uitgeleverd. Of dat vanuit Georgisch recht kan, durf ik niet te zeggen. Het nieuws dat beide daders nu zijn gepakt is inmiddels ook aangekomen op de Beeklaan in Den Haag. Daar had de juwelier zijn winkel. En de bewoners daar zijn opgelucht. Ja, dat is, ik ben eigenlijk heel blij dat hij gepakt is, omdat binnen één week we zijn zenuwachtig. Is gepakt of niet gepakt, eigenlijk we zijn heel blij mee. Dus. Want u bent ook ondernemer hier in de straat. Bent u daar wel eens bang voor om zo overvallen te worden? Ja, kan altijd gebeuren, maar tot nu toe bij ons is niet gebeurd eigenlijk. Omdat misschien hier is altijd druk, maar kan altijd gebeuren. Dus vandaar moeten we heel blij zijn over de actie van de politie. Binnen de week gepakt te worden, dat is een heel goede teken eigenlijk. Ja, ik vind het heel fijn. Ik ben er blij van. We werken ook hier in de buurt. Het kan ook bij ons gebeuren, weet je. Daarom ben ik echt blij.
En op de Beeklaan in Den Haag is verslaggever Mark Kool. Mark, het lijkt er nu op dat gisteravond een hoogtepunt werd bereikt in deze zaak. Ja, dat kun je wel zeggen, want met de arrestatie van Sandro G. in Georgië is er een einde gekomen aan een klopjacht die een week heeft geduurd. En nu wordt het de gang naar de rechter. En vandaag meldt de Telegraaf dat de advocaat van Sia B., de eerste verdachte die is opgepakt, Mohamed Aynaid is. En dat is een opmerkelijke naam, want deze man die kwam in 2006 in het nieuws toen hij solliciteerde bij de sociale dienst in Rotterdam en niet werd aangenomen omdat hij vrouwen geen hand wilde geven. In 2008 weigerde hij op te staan voor rechters toen hij werd geïnstalleerd. Nou, dit wordt dus de advocaat van één van de twee verdachten. Gisteren was hij achter mij in de zaak van Julius Stratman. De condolences. Er kwamen veel mensen op af die een laatste eer aan de juwelier wilden bewijzen. En morgen wordt hij om 14:00 in Den Haag gecremeerd. En ook in Georgië is de aanhouding van Sandro G. groot nieuws. Na de aanhouding is een tv-ploeg uit het land neergestreken op de Beeklaan in Den Haag. You spoke with relatives of the person. What did they say to you? They say that he was a very good guy, playing in the guard. You know, he was only 7 when he left Georgia, and when relatives saw this news on TV, they were shocked. You know, it was terrible. It's a tragedy for us because he's ethnic Georgian. Tot zover onze berichtgeving over deze zaak. We houden je op de hoogte via omroepwest.nl en op 89.3 Radio West. Een derde termijn voor burgemeester Ineke van der Wel van de gemeente Rijswijk leidt tot een onwerkbare situatie. Dat zegt een deskundige. Volgens hem kan de burgemeester de eer beter aan zichzelf houden. Het begint zo langzamerhand een soap te worden. De burgemeester van Rijswijk wil graag een derde termijn. De vertrouwenscommissie adviseert positief, maar vervolgens is de raad tegen. Minister Spies van Binnenlandse Zaken gaat nu de knoop doorhakken. Nou, dat is wel vrij uniek. Ik volg en publiceer en onderzoek al 10 jaar dit soort kwesties in het openbaar bestuur. Maar dat de zaak helemaal bij de minister op het bordje komt, dat ken ik eigenlijk niet. De vraag is of Ineke van der Wel een derde termijn zou moeten ambiëren. Wanneer ze na 1 juni burgemeester blijft, zou het wel eens heel lastig kunnen worden in de gemeenteraad. Wat je ziet, sinds dat de gemeenteraad mag uitmaken wie burgemeester is, is dat toch essentieel is hoe oordeelt de gemeenteraad over de burgemeester. En als de gemeenteraad in meerderheid zegt, wij pruimen, om het maar eens in gewoon Nederlands te zeggen, deze burgemeester niet meer, ja, dan is het einde oefening. Dat wordt erg moeilijk, de situatie in de gemeenteraad. Er is een meerderheid die niet met haar verder wil. Dus dat betekent toch dat de weerstand die er is bij verschillende personen en verschillende partijen, dat die zal blijven bestaan. En dat neem je niet binnen nu 1 of 2 jaar weg. Piepende trams die sinds december langs een flat aan het Westvest in Delft rijden zijn een doorn in het oog van de bewoners. De HTM erkent het probleem, maar zegt er niets aan te kunnen doen. De tram wordt tot 2015 omgeleid door de bouw van de spoorzone in het centrum van Delft. Maar de tijdelijke rails is in een te krappe bocht aangelegd en dat zorgt voor een piepend geluid. Het probleem is de rotherrie die tram maakt. Alle trams, 380 trams per dag, daar mogen we de herrie van aanhoren. En we slapen er niet van en we worden er ziek van, letterlijk. En dat kan gewoon niet langer. De flatbewoners hebben een klacht ingediend bij HTM. Maar die zegt dat de verantwoordelijkheid bij ProRail ligt. En bovendien heeft HTM geen geld om het probleem op te lossen, zegt een woordvoerder. HTM zegt, we hebben geen geld, dus u moet maar even wachten. Daar heb ik geen boodschap aan. Bot. Basta. Ook de Delftse verkeerswethouder geeft geen gehoor aan de bewoners. Ze overwegen nu om aan de bel te trekken bij de Nationale Ombudsman. ADO Den Haag heeft met 5-0 verloren van PSV. Ondanks de nederlaag is de club toch veilig in de eredivisie. Maar voor trainer Maurice Steijn is dit alsnog geen reden voor een feestje. Of het nou een felicitatie waard is, dat laat ik in het midden. Maar nou, ik vind van niet, want ik vind het normaal dat ADO zich veilig speelt. Daarom, dus daarvoor zeg ik het ook. En ik vind wel uiteindelijk terecht dat we erin zijn gebleven. Het is wel teleurstellend omdat we gedacht hadden hoger te spelen. Rond de 10e plaats. 7e zoals vorig jaar was kansloos natuurlijk. Rond de 10e, 11e plaats, dat was wel de doelstelling. Omdat ik vind als wij compleet zijn dat we niet veel minder zijn dan een aantal andere ploegen. Alleen we zijn maar heel weinig compleet geweest. En dan is uiteindelijk denk ik dat je hier staat. Ja, dat is een logisch gevolg van een seizoen waarin eigenlijk heel veel tegen heeft gezeten.
En dan kijken we nog even in de kranten van vandaag. In het AD staat dat het aantal 55-plussers dat verslaafd is aan alcohol toeneemt. Volgens de krant gaat het om babyboomers die nu tijd en geld genoeg hebben en aan alcohol gewend zijn geraakt. En ADHD is geen ziekte, dat staat in de Telegraaf. Volgens een psycholoog in die krant is het een definitie van problematisch en hyperactief gedrag. Volgens haar is het niet nodig dat kinderen die een diagnose hebben meteen medicijnen krijgen. En tot zover TV West Nieuws van donderdag 3 mei. Meer informatie vind je op omroepwest.nl of op 89.3 Radio West. Ik wens je nog een hele fijne dag.